Nog een paar daagjes en dan staat Groningen weer in het teken van Groningens ontzet. De Groningse feestdag, waarbij we vieren dat Bernard von Galen, de bisschop van Münster, verjaagd werd na een beleg van een maand. Harry van Ham is voorzitter van de Koninklijke Vereniging voor Volksvermaken. En volgens hem is er voor maandag een leuk programma samengesteld. We zijn hier een jaar mee bezig om het voor te bereiden. En we hebben een programma, denk ik, wat ook eigenlijk verdeeld is over een paar dagen nog. Hè, ook op de zondag. Met een aantal nieuwe onderdelen. Een van de nieuwe onderdelen in het programma vindt morgen en overmorgen plaats. Hier onder de rook van de Der A-kerk. En dat is in het Scheepvaartmuseum. En op het kleine Der A, zondag, zondagochtend, zondagmiddag. Waar soldaten uit de tijd van 1672, want daar gaat het om uiteindelijk, een kampement hebben opgeslagen. En daar allerlei exercities uitvoeren. Ook schieten. Er is ook volop buskruid aanwezig. En het is heel leuk om daar ook voor de kinderen om daarbij te zijn. Ja, dus eigenlijk het verhaal zoals het in 1672 heeft plaatsgevonden, dat wordt daar zeg maar een beetje nagespeeld. Dat is de bedoeling. En het is onze bedoeling ook om dat in de loop van de komende jaren steeds groter te laten worden. Zodat in 2022, wanneer wij het 350-jarige bestaan van de viering mogen vieren, dat dan nou, zeg maar honderden soldaten hier nog even een veldslag op de Grote Markt gaan leveren. Op maandag, de dag van Groningens ontzet, is er uiteraard ook ruimte voor de traditionele onderdelen, zoals de paardenkeuring die op de vismarkt wordt gehouden. In het academiegebouw wordt de 28 augustusrede gehouden, die uitgesproken wordt door Freek de Jonge. Het Noord-Nederlands Orkest geeft zondagavond een concert op de vismarkt en maandagavond vindt er op dezelfde markt een taptoe plaats, waarbij verschillende showbands optreden, waaronder Takostu uit Stiens, die onlangs de eerste prijs op de Marsparade behaalde op het Wereldmuziekconcours. Maar er is meer. Zo is er dit jaar ook een programma speciaal voor jongeren. Op de vismarkt hebben wij drones, demonstraties met drones. Daar staan ook Tesla's, de nieuwe auto's. En we hebben voor kinderen springkussen en glijbaanfestival, ook op de vismarkt. Ja. Wat betreft die drones, ze mogen er ook zelf mee aan de slag. Hè? Zelf proberen en zelf dingen ontdekken, geloof ik. Ja, dat is de bedoeling. Onder begeleiding word je wat wijzer gemaakt met het gebruiken van drones. Het volledige programma voor Groningens Ontzet is te bekijken via een speciaal ontwikkelde app die in de App Store te downloaden is. Daarnaast is het overzicht ook te bekijken op de website van de Vereniging voor Volksvermaken.